We zijn nu bij Smit Angers & Kettingen. Nou, dat is een van de marktleiders van de wereld in Angers & Kettingen. We hebben een van de grootste voorraden, ik denk de grootste voorraad van Europa. Nou, en wij leveren zeg maar ad hoc aan diverse schepen over heel Europa, of eigenlijk over heel de wereld. De vaardigheden die we nodig hebben als ondernemer is denk ik een beetje zelfspot. Weten wat je wel en niet kan. En toch een beetje durf en lef. Mijn tijd in de Alba College was een zeer leuke tijd. Dus het was een fijne school en ik heb er wat aan gehad. Dus in alle opzichten positief. Als Albeda vinden we ondernemerschap belangrijk, omdat ondernemerschap zorgt voor studenten die initiatief nemen. En ja, studenten die initiatief nemen, die hebben veel meer kans in de maatschappij. Het onderscheidend vermogen op het gebied van ondernemerschap, als je dat ziet, is het onder andere de verschillende manieren waarop wij ondernemerschap binnen onze opleiding vormgeven. Dus ondernemend gedrag, met name de eerste jaren. De tweede jaren gaan we aan de start met mini-onderneming en in combinatie met een webshop. Dus we brengen studenten echt hun eigen product in de markt. En in het derde jaar, dan mogen studenten zelfs hun eigen onderneming op gaan starten. En dat gaat ons niet om of het een succes wordt, ja of nee, maar dat ze ondernemen. De leerwerkplaatsen binnen het Albeda zijn een belangrijk onderdeel van onze diverse manieren van leren. We noemen het betekenisvol leren, waarbij het bedrijfsleven opdrachten geeft die studenten in groepjes maken als eindverantwoordelijken. Dus zij leveren uiteindelijk zelf het resultaat richting dat bedrijfsleven. Ik zou als student kiezen voor het Albeda College Economie en Ondernemen, omdat wij ondernemerschap echt centraal hebben staan. Want je mag als student zelf binnen je stage je eigen onderneming opzetten. En dat gaat er dan niet om dat je de meeste winst behaalt of de meeste producten verkoopt, maar het gaat erom dat je ervan leert. Nou, ik ben Boudewijn Brandrek, 20 jaar. Ik studeer nu op het HBO, maar hiervoor heb ik op het Albeda gezeten. 3 jaar lang ondernemer detailhandel. Super gave opleiding en vanuit die opleiding heb ik ook mijn eigen kledingmerk opgezet, Base Clothing. Base Clothing is eigenlijk start uit het feit dat je op de opleiding ondernemer detailhandel een ondernemingsplan moet schrijven. Je bent druk bezig met eigenlijk het eindproject van je opleiding en mij leek het heel tof om daar dan een echt merk van te maken. Nou, wat Albeda voor mij betekent in mijn ontwikkeling is het feit dat op de middelbare school moest ik leren en op Albeda heb ik geleerd te ontwikkelen. Ik heb vaardigheden aangeleerd en vanuit die vaardigheden uiteindelijk de stap gemaakt om HBO te gaan doen, maar ook de stap gemaakt om mijn eigen onderneming te beginnen. Dus van het leren naar het ontwikkelen, dat is echt de stap die ik op Albeda gemaakt heb. Nou, waarom ik studenten zou aanraden om voor het Albeda te kiezen is omdat hier wordt gecoacht op ondernemend gedrag. Gekeken wordt naar je toekomst, dus hoe wil je ook verder naar je opleiding en eigenlijk je een stapje vooruit brengt.